Ik ben je Rinsma Geest, met de Fries Museum op Paadbus. En we gaan apart van Rinsma Geest dus objecten meenemen die er echt bij komen. We gaan 2 verschillende objecten meenemen, wat eigenlijk wel een beetje bijzonder is. Want normaal nemen we altijd 1 object mee, wat echt uit de locatie komt. Dus we gaan dus het kistje meenemen, wat dus in de Moordendam-messel is. Dus bij de sloop is er erachter kwam dat er een kistje vonden. En daar ziet het familiewapen in van de Tjalas. Dat wie van Allegonda van Jukema, die zeggen we daar op het schilderij. En dat wie eert iets een jonge vrouw die een soort uitdagingen had in het leven. En dit reliquie waske, dat broekten ze eens als een soort geluksbringer. Het Fries Museum organiseert workshops waarin ben op een aardige en creatieve wijze meer leren hoe de geschiedenis. Het leek dus gewoon superleuk om dat eigenlijk bij rond te brengen van die. En dan echt dat verhaal echt even uit te jachten en eigenlijk even nee te vertellen aan de meesten. En dus heel erg leuk met die workshop om de band op die manier uit te enthousiasmeren. Het zit hier in de vitrine en het komt hier in de Rinsma-Geest. Maar die is normaal bij u in het Fries Museum. Nou, dus juist het wel. Het wie direct volle bak en een rij en er zit nog steeds een rij. Dus ik ging zo meteen alles kleermaatje voor de tweede ronde. Een doosje met soort tekeningen. En dat kan je er dan inmaken met een soort mesje, pennetje. En een doosje, luciferdoosje. En dan aan elkaar vastlijmen. En dan moet je even wachten en dan heb je een doosje waar je wat spullen in kan bewaren. Reliquie waske is eigenlijk een geluksbringer, dus dat is het. Dat is het eind, een geluksbringer. En ze maakt hun eigen wasken waar ze eigen geluksbringers in kunnen bewaren. Ja, leuk. Ja, en wat is er zo leuk aan? Ja, knutselen. Ik vind knutselen wel leuk. Dat is wel heel erg leuk om dit project. We kregen steeds hele positieve reacties. Meesten die een leuke eerste indruk kregen van het Fries Museum, dat ze misschien nog net best winnen. En dat is natuurlijk een beetje het idee van dit hele project, dus dat is heel erg fijn.